Roda JC heeft woensdagmiddag de eerste training in voorbereiding op het nieuwe seizoen afgewerkt. En dat gebeurde met publiek. De supporters moesten zich van tevoren aanmelden en moesten bij de entree gezondheidsvragen beantwoorden aan EHBO-medewerkers. Voorafgaand aan de training werden de nieuwkomers door trainer Jurgen Streppel voorgesteld aan het publiek. Daarbij werd bekendgemaakt dat in de persoon van Rijn van Duinhoven een nieuwe keeperstrainer is gevonden en Livio Mils zijn contract voor 2 seizoenen heeft verlengd. Na het voorstelrondje werd er op ludieke wijze getraind. Ik denk dat het gewoon goed is. Wij moeten zorgen dat we met z'n allen één Roda zijn en niet alleen de spelers of niet alleen de supporters of de sponsoren wat hebben. Zo mochten er 3 willekeurige fans een half uurtje meetrainen, maar is er ook het besef dat er nog serieus werk aan de winkel is. We hebben op dit moment 12 contractspelers, een tweetal spelers die op proef zijn. Het streven is om toch 20, 22 spelers, volwaardige spelers, hier in de selectie te hebben. Ja, dan moeten er dus een stuk of 10 bij. Alleen daar zullen we wel heel creatief mee om moeten gaan en zullen we ook geduldig in moeten zijn wanneer we welke speler vastleggen. Je ziet dat er vandaag heel veel jeugdspelers bij zijn. Nou, dat is ook goed om die te zien. Die kende ik niet en die kennen wij allemaal niet. Dus het is goed om die aan het werk te zien. En misschien blijven daar ook wel 1 of 2 jongens van aan. De eigen kweek van Roda krijgt dus kansen. Onlangs werd ook nog de Belg Stefano Marzo aangetrokken, die een brok aan ervaring heeft in het Nederlands voetbal. Ik heb aardig wat wedstrijden in Nederland gespeeld, vooral bij Heerenveen dan. Maar ik heb nu ook 2-3 jaar in België gespeeld en die zijn me niet goed bevallen. Dus ik hoop dat ik hier terug dat niveau dat ik had bij Heerenveen kan oppikken. En dat is mijn doel om samen met Roda terug te komen waar we horen. Overigens is de gemeenteraad van Kerkrade woensdagavond akkoord gegaan met een huurverlaging van het stadion.